Goedemiddag, welkom in Dogget van in de Warp. Ja, dank u wel, vrouwtje. Welkom in Dogget van in de Warp. Het programma wel live vanuit Semar. En wij waren krijg begeleid door een paar hele bekende en verneemde Semaders. De soapsterren van Kjelle leefden. En als ze nou nog leven hier, dan hebben we nog een paar verneemde Semaders in de limousine gaan. Dat wie een Opke Noordmans, een verneemde theoloog die jetties onder de hervormde kerken stier. Master de Vries, die het bandje kweekte. Marek de Wonderdokter, Knille Zwitsers. Wij meidjes op voor een zinderende finale van Dogget van die Dwarp hier rechtstreeks uit Semar. Het Sintjeskind weer, het publiek is er echt manmachtig op aankom. Welkom in huis. En wij gaan over naar ons eerste item, de Moene als kunstobject. Ja, dank u wel, Jouke. En je naast me staat Hil Wiersma. De enigste vrouw die vertellen kan hoe het is om een moeder draaiende te houden. Ja, we zijn mij maar begonnen met 5 man en we zijn al geslagen voor het diploma de moeder. Ik ben de enige vrouw van Nederland die het eerste moedersdiploma halen had. En verder weer dat dus geld, Wiert en Rijn en hoe heet er? En van Griep. Hartstikke mooi. Wij zorgen hier al je mooie kunstobjecten die de hele week in je west binnen. En wij zorgen hier de meesten al je lekker aan het werk. Maar ik de squallen ben al je onwijzig. We zorgen je nice dus al je knacks en Lego. Maar ik stoeptekeningen. Ik ga even in van de band bij de Lego of maar de knacks. Hij hem dit al je zelf betocht? Ja. Ja. En hij hem dat op squallen die in of thuis? Thuis hebben we het in een concerten en daar hebben we samen met elkaar over thuis. Hartstikke mooi. Ik ga nog even naar je achter, want ik zie hier nog heel wat moois. Je stiert een echte moene. En wij gaan hem die maken? Weer op squalen. Nou, prachtig. Jongens, het is geweldig. Hoeveel keuzes hier die de Semar West binnen. Wij gaan nu over naar de Smoekenhoeken naar Jouke. Ja, vrouwtje, voor de laatste keer de Smoekenhoeken deze week. En Joert zit in de Smoekenhoeken, het scroll. En Jo kan wat vertellen over Master de Vries. Ja, Master de Vries wie een boerenzoon uit Huddegriep. Hij had hoofd van de squallenwest onder de heidesquallen. En van 1890 tot 1920, dus 30 jaar, had er hoofdmeester West hier onder squallen in de Born. En hij hier een heel bijzonder hobby. Ja, het was een heel bijzonder man, maar een heel bijzondere hobby. Hij kweekte nieuwe rappelsoorten, nieuwe rappelrassen. En daar is zelfs een heel bekend ras uitkwam. Ja, het bandje is van zienmakelij, zeg maar zeggen. Ja, en dat bandje dat is een groot succes uiteindelijk worden, want dat wordt nog steeds broed. Ja, het is nog steeds een rabbel die een heel soort verbouwd wordt. Er worden tonnen en tonnen worden er exporteerd en er wordt een hele product mee verdienen. Ja, en nou weet het zo dat hij hier die hobby en die hobby die voerde hij tijdens de squaltijd voerde hij uit, toch al die plantjes in de vensterbank te zetten. Ja, hij beroekte de squallen als broeikas, als opslagruimte. En in de vensterbank zal ik wel je rappelstien ha. En vlakbij de squallen wie een veldje, werd nou de pastorijnland binnen, werd er zijn rappels in de groen zetten. En het gebeurde wel eens dat er zijn oudste band zei van even 4 minuten rustig blijven, want meester maar even uit loont. Ja. En ik er zo op in zijn hobby dat er soms wel een oren voortbleven. Ja, dit is een bandje. Had het hem ook nog wat opsmieten? Hem net, ja, de eer achteraf. Postuum, zeg maar zeggen. Hij is er net riek van worden. Hij is er net riek van worden. Nee. Maar hoe dit al is, maar hoe hij, want shut zijn werk kunnen we dat uiteindelijk net meer bedenken dat leraren van alles hobby's op squal uitvoeren, maar dat zult je wel net meer kennen. Nou, zijn werk in dat misschien nog wel, ik weet het net, maar het is in ieder geval wel zo dat er op een gegeven moment commentaar kwam van mensen. En de burgemeester kreeg het jaren dat er de squallen broekte als opslagruimte. En de burgemeester weer in die tijd een soort van inspecteur die door het deel kwam. En die had zijn van dit moet gebeurd wezen. En hij moest om een oor hok zien. Ja. Dat is een bosslager. Ja, dat gaan we inderdaad al wel lezen kennen op verschillende websites. Want ik heb wat verschillende verhalen, Roen. Hè? Want hoe had hij dit bandje de naam nou jong, het bandje? Nou, hij hier een hele grote soorten nieuwe rappels had er kweekt. En al die soorten die rappels moesten een naam hebben. En daarvoor keert er Germaanse goorden, Romeinse goorden, bekende persoon, maar ook bekende persoon uit het dorp. En het bandje is neemt naar een heel toekvamke wat er bij hem in de klas zit, naar Bintje Jonsma. Okay. Maar we hebben uw twijfels erover. Ja. En is er ook nog iets in het dorp wat u herinnert toen deze bandjes?
Ja, nou, we hadden een dweilorkest hoorn, dat heet het bintje. De Master de Vries Squalla had nog heel iets een Squalla Kronte die het bintje heet. En in het introfilm had je een heel mooi kunstwerk zien. Wat maken is er aan Woudwijk. Een hommage aan Master de Vries en aan die rappels. Het scroll, dank u wel dat jou dit even vertellen woon. Wij gaan nu oer naar uw quiz. De quiz, ik houd van ze maar. Op een nij oormelonen bij de quiz van Samar. En dat is de laatste quiz deze week. Ik houd van Samar. En naast mij staat aan de rechterkant de Volksdoensvereniging. En links van mij staat de Gymnastiekvereniging. Nou, het is een speeltje wat je waarschijnlijk al wel kennen. En dat is op vele verzoek doen we dit nog eens een keer. Geen ja, geen nee, geen En je mij 2 seconden nadenken en dan get ik de toeter. We hebben een jury die het alles bijhoudt. Dus ik wil eigenlijk maar beginnen met de oudste vereniging misschien wel, weet ik net. Maar met de Volksdoensvereniging. Hoe heet jou? Jan Deinem. En jou zit op Volksdansje. Wie zit op Volksdans hier? En jou had wel net zin, dat dacht ik. 10. Ben er een proteman? Dat had er wel aan, maar 12. Dat is net zo volle. Dus dan mag je hem eigenlijk een beetje fjochtje om de rest. Nou, wie verdelen het eigenlijk wat? Vind je het direct mooi, Samar? Ja, hier. We gaan verder met de gymnastiekvereniging. Nou, vind je het ook mooi, Samar? Prachtig. Wanneer is het hier al lang? 31 jaar. Dat is een hele ruk. En de gymnastiekvereniging, al van nou bijna wonen op een gymnastiek? Gymnastiek. En oors ik nog eens gymnastiek? Zumba. En wat is Zumba? Dans op muziek. En dat doe je hem als vrouwje of ik maalje? Al je vrouwen. En dat is gezellig. Zeker. En waar wennen die ze maar? Prinswijk. En altijd al wennen daar? Noord-Maastricht. Oké. Best trouwd, hartstikke ben? Ik ben trouwd met Edwin de Boer en ik heb een zoontje van 12 heel. Zo, het is moeilijk om daar ervan uit te krijgen, jullie ook. Hé, we de eerst zo zenuwachtig voor, maar het lukt die al hier aardig. Prima. Dat dacht ik. Nou, nee. Het wordt voor mij steeds moeilijker om wat te bedenken. Maar we gaan gewoon terug. Wat vies van de monen? Mooi. En vies de kunstobject niet mooi? Prachtig. Zo, daar ga je wat om, hè? Dat gaat maar terug. Vies het nou wel leuk in deze quiz? Achterom sluiten. Ik ga verder met de Volksdoensvereniging. Ik ga er van die meneer dat er maar 2 mannen zijn en de rest hou je vrouwen. Ja, ze kan er net. Linda, was je net op Volksdansje? Ik wil net op Volksdansje. Is dat net leuk? Als ik 80 ben, dan misschien wel, maar nou nog net. Ja, maar ze ziek je toch echt naar je leden. Maar we hebben bij de Zumba ook nog wel eerst wat spanning. Nou, ik ga maar weer verder met de Volksdoensvereniging. Ga je met speciale kleren hoor? Hele mooie kleren. En hoe ziet die eruit? Een rok en een blouse. En wat voor kleuren? Red en oranje? Red en blauw. Dus geen oranje. Nee. Ik wil eigenlijk even weten hoe de puntenverdeling is. Want we zijn aan het eindkamp van deze quiz. De Zumba had won. Ik zou zeggen, hartelijk gefeliciteerd. En de Volksdansvereniging en de Gymnastiekvereniging, hartelijk dank voor je aanwezigheid hier. En we gaan nu naar de soap Kjellerleefde. We gaan nu naar de soap Kjellerleefde.
Ja, wij zijn weer onbelangen bij de dijstelling. En op de dijstelling, op die tribune, hier we elke dag dezelfde mensen die een stelling beantwoorden. En de laatste stelling die wij hem stellen willen is... Het is net nodig om al je veiligheidsontpassingen in smart te realiseren wat het verkeer onbelangt. Graag een green kaartje opsteken als je voor bent en een reden als je chin bent. Ik zie hier een green kaartje. Nou, ik vind dat de meesten de baan op school ook wil leren hoe de verkeersregels. En de ouderen hadden dat vroeger ook wel gedaan. Oké, dat is een hele mooie mening. Wat vind je? Nou, de ouderen hadden vroeger ook wel gewoon precies zijn, maar iedereen moet er gewoon zelf om denken hoe het er riet. En moet zich gewoon houden aan de verkeersregels. En dan hoeft er verder dus ook niks veranderd te worden. Dat is inderdaad heel belangrijk. Hou je onder de regels. Ik ben het er net maar eens, want over 20 jaar ried ik misschien zelf ook wel achter een rollator. En dan wil ik echt veilig hoe die kennen. Oké. Hele mooie stelling. De meesten die hier de stelling alle dagen al even van u op papier krijgen. Ik wil nog even een eerlijke stelling doen. Doch het van in de Warp is een vreselijk saai programma. Reed of green? Reed of green? Ja, doe maar. Reed. Het is juist een heel mooi programma. Juist een heel mooi programma. Had het ik toevoeging gehad van de Warpse Mar? Ja, zeker had de toevoeging van het Dwarpse Maar. Het is prachtig. Mooi. Wat vond jou ervan van het programma? Ik vond prachtig dit programma iedere keer. Maar dit onderwerp vind ik heel moeilijk. Dit vind je heel moeilijk. Goed. Maar wel mooi dat je hier alle dagen weer... Ik wil je bedanken. En wij gaan nu naar het talent. En het talent van de dag is Wopke Bloemhof. En die zit meer in een gigantisch groot gevaarte. Wopke, zo streven nu komen kennen, want dan kunnen we het er even over gaan. Want ik vind het nogal wat je stiert. Ze wonen ik dat ik erin gang, maar dat doe ik maar net. Want dat komt net goed, denk ik. Wopke, wat is dit voor ding? Een tractorpooltrekker. En wat ken je daarmee? Nou, zwaar gevaar voor uitlopen en zoveel mogelijk. Oh heer, maar hij heeft dit zelf gebouwd of met meer mensen? We hadden het met 10 man gebouwd. En al je piepen en al dat ding had denk ik een ongrisselijk lawaai. Ja, in principe wel. En die motors die komen net bij de expert wij, wel? Nee, die komen uit de vluchtigweg. De Tweede Wereldoorlog, of uit de Wereldoorlog, daar komen wij. En uit Amerika Ja. Hast die zelf ophellen? Nee, die zijn per vrachtschip kwam. En hoe jij kijk dat je een vrouwelijke piloot hebt. Ja, dat klopt. En had die ik al wedstrijden rijden? Die had 2 weken in, had ze de eerste wedstrijd erin. En toen is het tweede bun. Zo, vrouwelijk kennen wel wat. Maar alleen net alleen. Hé? Ik zou zeggen, het is een prachtig ding. Daar had ik al onjoen. Ik ken hem hier net starten, want het kost te volle tijd. Nee, de tijd, naar de uitsturing wat erin staat. Dus voor de meesten, wat er naar de uitsturing wat erin staat. Nou, dat is hartstikke mooi. Ik weet net dat ik daarbij steen bleef, maar oké. Wopke, ik wil die tieren danken voor die onwijzigheid hier. En ik wens je een hele soort succes met de wedstrijden. En ik hoop dat je hem dan prottenprijzen winnen met je. Nou, dank u wel. Wij gaan nu over naar het Rijdhoeske. En het Rijdhoeske, daarin zitten Rijd en Riet Rijtsma. En die jouwen wij een inburgeringscursus. Want het zijn mensen die absoluut helemaal de Friese taal net machtig binnen. Zij zeggen een paar Friese spreekwoorden. Dus je hem aandacht voor Rijd en Riet Rijtsma uit het Rijdhoeske. A goeie riet, wist u was die spreekwoord betjeurt? Men moet die ei niet onder in heen lissen. Ja, wees, Riet. Dat bestuurt. Men maakt niet alles op één kaart. Let die. Men maakt een geluk van één kaart. Let die ophangen. Gries, gries. Dat wie een Rijd en Riet Rijtsma in het Rijdhoeske. Wij zijn weer onbelangen bij de minuut. Naast waar zit ik? Pieter Skievink. Wat organiseerst u? De Friese kampioenschappen aangooien in Samar. Waar en wanneer is het? Het is voor de inloop, de café de inloop op het dik wordt er aangooid.
En de datum wordt nader bepaald. Dan krijg je een minuut de tijd om dit evenement te presenteren. Aaigooi in Isemar. Sonny Jelien, ben we hier mijn start. Klaas Buma is de oprichter van het Aaigooi. Mede met een aantal jongens eromheen. Wie gaan hier voor u de kampioen van Aarane hier. Hillebrand Buma en zijn dochter Margriet. Ze hebben vorig jaar een afstand hellen van 30 meter. Dan kijk alleen nog maar afvoegen dat er koppels binnen, zowel vrouw als man en heren mij, maar wie ben vorig jaar gestart met de jeugd. Ik dat weer een succes. En ik zou alleen nog maar zeggen, jongens, kom, zodra het datum bekend is op Facebook, show er even naar en kom naar de Aaigooi taal. Bedankt, Pieter. En wij gaan nu over naar Vrouwtje. Wij binnen aan een eindkomen van een prachtige week. Een week door het Vadindwarp van Utsemar. De monen hier was kunstobject, er weer muziek, er weer een quiz, er weer van alles. Wij hebben genoten. Ik hoop jullie alle Erik. Jouke? Wij hebben nog een week de tijd gekregen om dit programma voor te bereiden. We hadden als groep hebben we dat heel enthousiast met elkaar oppakt. Het publiek, de publieke belangstelling, het weer zeer, zeer groot. Maar we hebben het stokje aan. En het stokje gaat naar het volgende dorp. En dat is Nijbeets. En wij willen Nijbeets, Jibby, een hele grote sterkte en succes te wensen. Dank u wel. Ik zal het overbrengen aan onze presentator. Ik sta hier vanuit Plaatselijk Belang Nijbeets. En als ik zie hoe dat hier deze week gegaan is, dan gaan wij ook een prachtige week tegemoet. Hartstikke bedankt. Succes. En ja, hier in Semar, wij sluiten af. Wij sluiten af met muziek van allebei de korpsen hier uit Semar. En dan doen we mij muziek daar bij die molen. Oontje in Semar. Die molen, die mooie molen. Hé, die kaarten, zeg die wat smiddags aan?